Hey, Hendrik de Buiker hier. Wat museum van de verloren gegaan tijd. Ik heb even een ander kantoortje opgezocht. Maar mijn plant die is er weer hoor. Een tekst. Opgeduikeld in het archief. Een tekst uit 1992. Het is een beetje triestige tekst. Een treurige tekst. Het heet Vroeg of Laat. Ik herinner het me nog goed als de dag van gisteren. Maar het is alweer een tijdje terug. Zoals je me toen die keer te grazen nam. Het kwam als een schot in mijn rug. Je zei, die Grieten speelt geen rol in mijn leven. Maar jij speelt dus anders rollen genoeg. Zo heb je weer eens je zin doorgedreven en gekregen waar je om vroeg. Zo de wind waait, zo het tij keert. Je lult met iedereen mee. Vroeg of laat, van kwaad tot erger. Je lult maar raak. Ik zit er niet meer mee. Ik begrijp niet goed hoe het is gegaan. Zij heeft het laten gebeuren en jij hebt het gedaan. De juiste plek, de juiste tijd. Je hebt ervan geprofiteerd. 1 keer te veel, maar ik heb ervan geleerd. Want zo de wind waait, zo het tij keert. Je lult met iedereen mee. Vroeg of laat, van kwaad tot erger. Je lult maar raak, ik zit er niet meer mee. En ook jij, Wilma, jij hebt ook mij teleurgesteld. Ik snap het niet van jou. Grote verhalen over carrière, dure auto's, luxe, veel geld. Gouden bergen, veel lucht, dat jij voor zo'n patser valt. O jij, jongen. Al die mooie woorden en dat geslijm van jou. Je verneukt je eigen vrienden en je toont niet eens berouw. Met jou heb ik nog nooit zo zout gegeten. Ik heb het altijd wel geweten dat je het achter je ellebogen had. Zo de wind waait, zo het tij keert. Je lult met iedereen mee. Vroeg of laat, van kwaad tot erger. Je lult maar raak. Ik zit er niet meer mee. Zo hé, die is wel heftig.